Ja, dat is een beetje een foutje geweest met mijn Hypercam. Hypercam heeft hem echt keihard geplukt. Dus alle scènes zijn weg. Ik wil hiermee zeggen dat als je denkt van what the fuck, waarom is ineens alles raar en alles vernieuwd. Kijk dan dit video even. Ik wil hierbij sorry zeggen. En ik heb geprobeerd nog te uploaden, maar toen ik Hypercam opende, bugde die hem echt. Hij zei dat hij al geopend was, maar dat was hij niet. Het duurt nou echt 10 minuten voordat ik Hypercam heb geopend. Ja, er zijn echt heel veel opnames zijn al helemaal mislukt, want dit serieus hebben we echt opgenomen. Ja, eigenlijk heb ik opgenomen een klein beetje in Vanish, toen stond nog aan het bouwen was. Ja, wij van ons hele team willen ook eigenlijk sorry zeggen. Nou, ik ben een heel klein ding aan het doen. Dus ja, ik zeg hierbij sorry.